Als je het zoekt, vind je het niet. Is toch mooi gesproken, hè? Robert-Jan Nieuwboer hier van Grote Nieuwboermakelaardij. We bevinden ons hier op de Kaagweg nummer 19 in Wervershoofd. Ja, voor mij is het wel een beetje een thuiswedstrijd. Ik ben op nummer 11 hier opgegroeid, tot mijn 11e. Is ook wel een beetje ervaringsdeskundige. Een fantastische plek hier zo. Dr. Pinksterplantsoen liet ik net al eventjes vanuit het dakraam zien. Is de hierachter gelegen en daar kun je lekker spelen als kind zijn. Een prachtig trapveldje. Tussen de Bannerstraat en de Koggenstraat ligt nog een speeltuintje. En hier aan de overkant van de Kaagweg ligt nog tussen de Kaagweg en de Florenlaan ook een speelterrein. Dus voor kinderen fantastisch. Voor volwassenen ook super, want je loopt de Bannerstraat uit, de Raffijslaan een stukje op en je bent bij de winkels. Je zit vlak bij de DAS en bij alle andere sportfaciliteiten. Dus Kaagweg 19 in Wervershoofd, eigenlijk een hele leuke plek. De woning is wel wat gedateerd. Ik ben hier nu op de zolder, dus ik zal hier eventjes door het huis heen loodsen. Hier op de tweede verdieping 2 slaapkamers. Op de eerste verdieping 4 slaapkamers. Vind het maar eens. Een 201 kapwoning met 6 slaapkamers. We gaan eventjes naar beneden. Hier op de overloop een tochtsluis. Wel prettig, want beneden is het een open trap. Hier de eerste slaapkamer. Dit was zeg maar op nummer 11 vroeger mijn slaapkamer. Dus de slaapkamer met dakkapel. Hier ook nog een grote slaapkamer. En doordat de woningen binnenwerk 6,67 meter breed zijn, kun je hier ook gewoon 4 slaapkamers op de eerste verdieping hebben. Hier de vierde slaapkamer. We hebben dus alle 4 de slaapkamers eventjes gezien. Je moet de woning uiteraard in het echt zien. Hier de badkamer. De badkamer is voorzien van zowel een toilet, een douche, een lichtbad als uiteraard een wastafel. Het is wel nog helemaal 1973, zoals ik net al boven zei. Het is wel heel keurig nog, maar ik kan me wel voorstellen dat je dit wil moderniseren. Gaan we verder naar beneden. Komen we hier beneden in een Z-vormige woonkamer. Ja, zelf vind ik dat altijd wel de meest ideale opstelling. Je hebt namelijk je zithoek. Een zithoek is voorzien van een groot voorraam. Een zijraam, waardoor je lekker veel lichtinval hebt. En je eethoek zit eigenlijk een beetje afgescheiden weer van je zithoek. Dat is het voordeel van een zetkamer. Dan hebben we aansluitend aan de woonkamer hebben we nog de keuken. Ja, in het typerende morsgroen. Typisch voor de jaren 70. Wel een lekkere ruime keuken. Aansluitend aan de keuken hebben we nog de bijkeuken. Maar ik zal jullie eerst heel eventjes meenemen naar de hal. Hal is voorzien van toilet, meterkast, garderobe hier en een bergkast. Een lekkere ruime hal. Uiteraard wil je ook even de blik van voren van zo'n huis zien. Dat gaan we nu dus ook even doen. Lekkere grote groenstrook voor de deur. En dit is dan de woning en profiel. Grote tuin. De woning ligt op 321 vierkante meter eigen grond. Die vind je ook niet zo gauw in een nieuwbouw, natuurlijk dat soort kavels. En zoals al eerder gezegd, hebben we aansluitend aan de keuken nog een bijkeuken. De bijkeuken fungeert gelijk mooi als tochtsluis en als toegang tot de hele grote garage. Garage met dubbele deuren. Garage is L-vormig, waardoor je hier in deze hoek mooi een werkbank en fietsen kwijt kunt. Ja, dan heb je hier nog ruimte zat voor je auto, motor, boot, noem maar op. Aan de voorkant ook nog een deur om naar de voortuin te gaan. Dan hebben we hier de achtertuin. De achtertuin is gelegen op het zo geliefde zonnige westen. Is afgesloten door een brede coniferaag. Als je die weghaalt heb je nog zeker een meter meer tuin. Oprijpad uiteraard. Dus lekker parkeren op eigen erf. Dan heb je hier dus
de Bannerstraat en het Dr. Pinksterplantsoen. Kaagweg 19. Echt een huis om gezien te moeten hebben. Dit was Robert-Jan Nieuweboer van Groot en Nieuweboer Makelaardij. Ik leid u graag een keertje rond. U kunt bellen met ons kantoor op 0228 520 520. Ik herhaal 520 520.